is Noelle en vandaag heb ik weer een nieuwe do-it-yourself video voor jullie. Zoals je al ziet heb ik de do-it-yourself van vandaag al aan. We gaan t-shirts maken met een tekst erop en dit ga ik doen met textielverf. Ik heb al eens een keer t-shirts gemaakt met een tekst erop en dat deed ik dan met transferpapier. Maar vandaag ga ik een andere methode gebruiken. Zoals ik al zei, textielverf. Maar dat leek me heel erg leuk om uit te proberen. Ik vind het effect heel erg leuk. Het is super origineel, want het is je eigen t-shirt. En ik hoop natuurlijk dat jij het ook gaat maken. Dus ben je benieuwd hoe ik dit maak? Kijk dan vooral verder. Wat heb je nodig? Effen t-shirts, textielverf, kwasten, een potlood en een gum en een stuk karton. De producten die ik gebruik staan in de beschrijving. Ik gebruik bijvoorbeeld deze textielverf van de Pipo's. Nou, in deze video laat ik twee varianten zien en ik begin met het grijze t-shirt. En het eerste wat je doet is een stuk karton in het t-shirt stoppen, zodat als je iets op het t-shirt tekent het niet doordrukt. Ik ga de tekst I have nothing to wear op het t-shirt schrijven. En hiervoor heb ik een voorbeeldplaatje op Google gevonden en die zal ik ook eventjes in de beschrijving zetten. Nou, ik teken allereerst de letters met potlood op het t-shirt, zodat je het ook nog kan uitgummen als je het verkeerd getekend hebt. En daarna ga je deze letters inkleuren met de textielverf. Neem je even rustig de tijd voor, zodat je heel secuur mooie letters kan maken. Je wilt natuurlijk het shirt daarna nog wel kunnen wassen. En dan wil je de tekst er niet vanaf wassen, dus je moet het t-shirt fixeren. En dit doe je door het t-shirt binnenstebuiten te keren en op de tekst 5 minuten te strijken. Dus je strijkt nu de achterkant van de tekst en dit doe je 5 minuten. En als het goed is, kan je het t-shirt dan gewoon wassen. Dan ga ik hetzelfde doen bij het witte t-shirt, alleen ga ik hier een andere tekst op schrijven. Ik heb weer een plaatje gevonden op internet en er stond op whatever. Deze letters ga ik dan weer met potlood op het t-shirt schrijven en daarna kleur ik deze weer in met textielverf. En net als bij het grijze t-shirt moet je ook nog even het t-shirt aan de binnenkant strijken. Dan was dit de do-it-yourself. Ik vind de t-shirt super leuk geworden. Ik ga ze echt heel vaak dragen. Want deze t-shirts kunnen echt altijd. Je doet er gewoon een spijkerbroek onder of een zwarte broek, gimpjes. En je hebt al een super leuke outfit. Nou, ik heb twee varianten gemaakt. Laat ook zeker in de reacties even achter welke jij het leukste vindt. De witte of de grijze. En laat ook zeker even achter of jij dit ook gaat maken. Nou, bedankt voor het kijken. Vergeet me niet te volgen op Instagram, te abonneren op mijn kanaal en natuurlijk een duimpje omhoog te doen. En dan zie ik jullie volgende week weer. Doei doei!